Het is woensdag 8 oktober, goejoen en mooi dat je zorgen naar bent. Mooi joen aan tafel, Ilke Lok, over het libben van Jeen van den Berg. We hebben verder over het merken van model Marianne Jonkman. Ze is krekwerom van de Paris Fashion Week. En daar leidt de modevrouw echt letterlijk en figuurlijk aan haar voeten. En hoe dreig is het om te winkelen in Ljouwert met een fysieke beheining? Nee, dat kan niet. Dus je moet helemaal terug. Hilde Snippen, welkom. Jij hebt zelf 1% zicht nog maar. Je bent Joert de stad in West, maar mensen kunnen dit inderdaad een beheining hebben. Maar waar herinner jou nou zelf het meest tjen oren uit je door de stad ging? Nou, er zijn verschillende dingen in de stad zelf. Op de stoepen en je hebt reclameborden, dan heb je te maken met reclameborden en fietsenrekken bijvoorbeeld die dicht bij elkaar staan. Als het smaller is dan een meter, gaat mijn blinde geleidehond daar niet langs. En dat is in winkels ook. Als je gangpaden hebt die smaller zijn dan een meter, dan kom ik daar niet langs. Nee. Want dit is Kjeld, hij luidt onder de tafel. Ja. Nou, hij laat lekker te koersen. Mooi Hij rustig. is moe van en vandaag. als het maakt, dan helpt hij. Ja. Ja? Nou, we praten daar zo verder over. Ja, we zullen het hebben over toch wel het nice van de dag. We hebben het over het versterken van een van Frieslands beste reetrieders eer. Jeen van den Berg is hoe het op 86-jarige leeftijd verstoorn. Ilke Lok, welkom. Welkom. Ja, dan is het Jeen van den Berg vol, een hele carrière lang, heb ik begrepen. Ja, het begin had ik net goed meemaken, want toen was ik nog te jong. Maar verder, ja, ik ga me altijd volgen. Ja, documentaires, interviews. Ja. Even over het nice van Joert, want wanneer is dat? Ik weer bij de uitreiking van het boek wat we schreven over hardrijderijen in Friesland in de periode eeuw 1800 tot 1900, dat er nog geen Alversterretochten wien. En dat zulke soort rieders dus veroordeeld wien tot rieden van lange baanwedstrijden op professioneel niveau. Daar was van betellen en zo. Maar dat had je nooit meemaken. Nee, maar dat is toch wel een hele aparte dag dan. Hè? Dan komen Ja, al die dat- oudrijders bij elkaar en Ja. dan versterkt een van de icoon. Ja, Hoe viel er dat bij dan? Ja, nou, dat is eigenlijk precies hetzelfde. Alleen, en het is nog naar veranderd als zoals dat in het begin van dit jaar, of vorig jaar ken ik wist, maar een tentoonstelling waar Jeen van den Berg iepen is. Hij had die dag nog west en had jongens de oerhaal kregen die te verzwargen had dat er in het verzwargingshuis in Wolvik te Lanen kwam is. En we wisten dus al heel lang dat het heel meer weer. Ja, want wat is min? Dat, Nou ja, min dat het oude rent, zeg maar, zei hij geen voldwaande tjoegen meer over de rest van de vrouw. Zeg maar. Nee. Dus, ja. nee, spietig. Hoe is dan in de relatie met hem omschreeuwen kennen? Nou ja, gewoon. Een van de vele Friesen die treffen in het werk wat je doet. Nou ja, nee, die sport en ik vond reedrieden het mooiste. Dus ja, daar kwam hij wel vaak zien. Boven dat wie hij zo'n 60 tialve oprichten, wie hij daar altijd, alle dagen te vinden. Dus ja, dan ren je wel eens in hem aan. Maar wie direct een klik tussen je beiden? Ja. Dus ik weet nog wel het eerste interview, Mike Jo wil even een interview. Jawel, maar dan is net Joost is. En toen zei ik dat per ongeluk een keer al, want hij was natuurlijk 22 jaar ouder dan mij. En toen hadden we dus inderdaad Ja? foto. Ja, nou ja, dat is van. Dat En wat die Ilke Lok doen? Ik ben er maar ten Nijron en ik ga doos zijn. Dat is, Ja. ja. Maar verder, want hoe zou je hem typeren? Een hele vriendelijke man. Hij de mem wennen in een heel hard arkje in een sletsje daar ergens bij Watten. Hij was boerenarbeider. En ze hadden zorgen dat de jongen dus op een kweekskwal te lanen kwam. En ja, een beetje een baan kregen, zeg maar zitten toen. Hij speelde in Sparta in Korbal in Watten. En toen kwam er in naar Beets te lanen. Maar hij kwam ook een beetje te lanen in, want hij kwam uit de lege midden. Die Nauta en die man, die wende er Piet Venema en zij. En er waren altijd reetrieden. Nou ja, en dat weer een ploegje en dat weer een soort winters bij elkaar. En ja, en dat vond hij mooi. Daar weer er zo verschrikkelijk fanatiek in dat reetrieden. Dan hij moest en is zoe winnen enzovoort. Ja, en dat heeft hem bracht. Safir dat hij komt, is daar een praten van Oikoeren, Ja. hoe die Alversterretocht. De eerste die wint. Ja? Wat voor Nee, bezetting die heeft dat? eerste hoor? net, ja. Nee, Nee. hij daarna de eerste toen. Wat was Nee, hij hij toen? is gewoon 40 had ik mij reden. 40? Ja. Maar dan weer de 25e of zo. Maar het is de eerste Fries die moet, toch? Hoe zit het ook alweer? Of ben ik nou in de war? Dat zo, ja. Nou ja, in die groepen van 5 ga ik wel eens Friesen zitten, zeg maar zeggen. Maar ja. Ja, en hoe bijzonder wie dat voor hem?
Ja, de hele skienwerper van heel Nederland komt dan op je. Dus hij hier wel in de gaten dat een winstpunt wie is. Ik moet zeggen, dat je er wel wat mee kon op dat moment al. Ja, Ja, want daar heeft ze nog geïnterviewd, hè? Hoe 50. ja, Hoe geweldige, hè? Ja. Een mooie documentaire hoe maken. Ja. En wat zit daar het meeste bij van wat hij daarover vertelde? Nou, dat is mooi, want wij kwamen daar een aantal jaren in. En toen maakte ik die documentaire. Ik denk, alle Elfstedentochten na een keer. En toen kwamen we daar en zijn die camerajongens... Nou, is het nog wel goed genoeg bij het verstaan? Zou er nog wel weten? Want hij praatte zo raar in om. Ja, maar ik zei, het komt door het reetrieden wel goed. En toen had hij verteld hoe die finish van Alsteren toch. Nou, dan moest je bij de Noorderbrei omheugen en weer naar beneden en de voorlingen. En het is hier een finishboord, maar dat weer nog 400 meter enzovoort. Nou, een heel verhaal. En dat had hij verteld. En dan hadden we letterlijk de filmpje er bovenop zet. Het klappert tot op een seconde. Wij hebben daar een fragment van. Zullen we dat even zien? Ja. Na de prijsuitreiking ben ik even uit de Groene Weidewei weer even naar de finish gegaan. En toen denk ik, nu wil ik even zien wat er stier. En er stier maar een grutwoord, einde en daaronder maar lietse letters over 500 meter. Ja, dit is dat verhaal. Hè? Ja. Want die oren die houden eigenlijk op, toch? En hij ging terug. Ja, nee, die Winteraltje. Hij is eerst van die Bregau kwam, zeg maar zitten naar de vol. Jan Garicius, Verhoeven kon er net bij komen. Dus de beste man en de beste sprinter, die konden net komen. Toen kwamen daar bij het boord van 400 meter, maar toen gingen ze hem al haast weer inhalen. En toen was hij de eerste die in de gaten hier. Maar ik weet niet, hier in auto gewoon het publiek in, zeg maar zitten. Zo van Dit is het. Ja, ik ben er, zeg maar zitten. En toen moesten ze nog 400 meter rijden. Ja, dat weer. En dat had de onderwijzer dus het eerst terug aan. Prachtig. Nou, dan ben je iconisch, denk ik. Dan ben je een held. Maar 63. Het hem dat nog krijg wat meer bekend iets? Ja, ik denk het wel. Wist je waar treden we in Elfstedentocht van San Jonig? Zo'n 90. Nee. Nee, weet ik Ruit, Dat weet ik Ruitenberg? niet. Nee, Bedverduin. Bedverduin. Dat weet ik niet. Maar het treden in Elfstedentocht van 63, dat weer wat. Hij had Brotten zien die bij de man die uiteindelijk beide sterker als hem wie een aan te Verhoeven, maar had hem helemaal in Oortjerk, want hij lag op de ijs. En hij zei, laat me hier maar lezen, want ik ken het meer. Hij kon helemaal niet meer. En aan te Verhoeven, Jan Uitham, die had hem oerijn zet en zei van, hey, doe maar eens mij naar de finish. En toen had er op een finish, Jan Uitham geen litten, want dat weer het tweede en hij weer de treden. Dus ik moet zeggen, Echt een sportmanskip. Die zijn letter nog eens een keer. Van de door voetballers die zoen dat net wel. Hè? Nee, maar hij, want hij was wel vreselijk fanatiek, maar hij was wel eerlijk in hoe het al hier ging. En hij wou ik altijd dat best in eerlijk verroen, zeg maar zitten. Maar hij had dus zijn leven lang zijn techniek verbeteren. Hij reed tot de 60 hier weer een 105 kilometer, doet er 16 weer. Omdat hij zijn techniek zou volle verbeteren. Hij weer alle dagen op het ijs. Ja. Ja. En zullen mensen hem zaak herinneren? Ja, zo ken je hem nou. Hij weer op het ijs weer vreselijk fanatiek en daaromheen een vreselijk aardig vent die een soort verdienen het vastzetten van de front van Tial en een heel soort dingen eromheen. Altijd ree. Hij wie ik altijd ree voor u om te gaan. Maar hij mocht dat ook graag doen voor de camera's, toch? Of net? Wie het gewoon. niet een iedere man? Gewoon, nee, als hij vreeg is, dan doorstoot ik zei, stoot ik ja. Ja, je denkt het wel. Maar hij kon het mooi vertellen. Dus je woonde me graag ervoor, denk ik. Nee, maar nee, hoorsom. Nee, want je woont hem al heel hard. Dat is omdat hij zo bekend wie. Iedereen in Nederland koer deze man. Ja, op een door de wie zitten. Hij is na 54, een paar dagen na in de studio kwam van de Avro. Frans Hendricks moest hem interviewen. Dus ik nooit weer. Zie een lamp op zijn nekken. En hij kreeg een hele blier in de nekken van die te warme lampen. Maar hij bleef gewoon zitten. Ja. Want dat jij er zou, zeg ik maar zeggen. Ja, hij wie net idel, hij wie een Fries. Hij wie een Fries. Nou, ja. mooi win. Heel kwartier dank. Ja, om jou bij Alven, het is goed om nog eens even te vermelden, dan litten wij de documentaire zien, die het Elke dus al eens een keer maken, hoe de Alvenstedentocht van 54 en die waren dus terug Jeen van den Berg woon. En morgen het Leeuwarden Krant eigenlijk nog een wijdwijdig omdenken om Jeen van den Berg en alles wat hij woon had. En dat komt al in mei terug uit LC, haatredacteur, schreeuwer en eminent reetrieder Hilke Speerstra. Dat is morgen in de Leeuwarden Kranten. Lees dat. Ja, we hebben het even nog heel wat door. Want gebouwen in Nederland worden maken door mensen zonder een handicap. Allereerst, dat zijn ze de mensen die zelf in een rolstoel zitten of blind binnen. En een van die mensen is Hilde. Ja, we kregen al even het hoe dat voor jou is om op stritten te rennen. Ja. En dan ben je maar een hele ploegfamilie op paard west, mensen in een rolstoel of een orenbeheinding. Waarom heb je dat niet? Nou, wij als werkgroep Toegankelijkheid Leeuwarden hebben in afgelopen maart met NL Doet hebben we ook die acties hetzelfde eigenlijk gedaan. En nu vandaag weer. En waarom? Omdat we eigenlijk in 2018 het heel prachtig zouden vinden wanneer echt iedereen mee kan doen. Want iedereen roept dat wel heel hard van
culturele hoofdstad en iedereen kan meedoen. Maar Maar dat ken goed, je net? ik ben bang dat dat niet altijd kan. Okay. Kun je eens even een voorbeeld geven? Had je de stad in stappen, bijvoorbeeld in Leeuwarden, wat is nou een winkel waar mensen met beheining echt in komen? Nou ja, dat is op zich al niet zo moeilijk. Als jij de winkels hebt waar een stoep voor zit, dan heb je al een probleem. Is dat nog altijd zo dat je dan echt net winkels zien kan? Ik zeg toch wel eens ergens dat je Nou, juist de kleinere monumentale pandjes, die mogen niet zomaar iets veranderen. En daar kan je dus zomaar niet naar binnen. Nou, en dat is heel frustrerend. Daarom ging je hem, Joert de stad in en wij mochten even mee om dat te filmen. Ja. Ik ben Pieter Licht en ik heb onder meer reuma. En daarom zit ik dus in een rolstoel. Nee, dat kan niet. Ja, dit is een bak die is in dit pad gezet. Ja. Als reclame. Die zou je kunnen verplaatsen. Als die een 20 centimeter opschuift is goed. Ja. Kan je niet doen, hè? Hij zegt net, als je dat 20 centimeter opschuift, dan zou het Normaal past dat. Eigenlijk vind ik eigenlijk dat de mensen eigenlijk niet echt nadenken. Als ze eigenlijk hun winkel of een instelling inrichten. En bij winkels zie je altijd de reclame met het pad staan. En dan zit je muur vast. We proberen het zo ruim mogelijk. Nee, dat is zelf aardige man. En hij was zeer vriendelijk en behulpzaam. Dus wat dat betreft geen opmerkingen. Nou, dit zeggen dan net al te gek uit. Marjan, is het iets waar je toch wel eens bij stilzit bij een winkel? Dat je denkt, hey, dit is les toch niet te komen? Nee, Nee, eigenlijk niet. Nee. Hey, Hilke, is dat er wel eens meer nog? Nee, maar dat is flauwekul. Dat ze zeggen van stoepjes bij monumentaal en die kennen we er dus net bij helje. Dat is flauwekul, want ze willen het gewoon net waar. Ze had het Jilt het net verhoord. Maar dat was zelf betalen natuurlijk omdat het was. Maar een stoepje van hoe ze net monumentaal komt nou. Is dat zo? Ben je zo Ja, leuk? nee, maar het heeft ook te maken dat de oprijhoogte moet wel kunnen natuurlijk. Als jij een hele hoge stoep hebt, dan ben je een hele lange rijweg nodig als je met een rolstoel erin wil. Nou, dan bouwen ze die door maar naar beneden. Ja, maar als je dan Hier zit een Nieuwstad zit, dan heb je wel een probleem. Nou, maar Ilke, er is een stichting, hè? Ik is morgen in het bestuur. Ja, dat is prima. Maar ja, het is toch wel heel serieus. Want jou maakt je dus zaken maar dat je met de hoen dus bepaalde paden net erin kunnen. Mensen kunnen dus in een winkel net draaien met de rolstoel. Hoe zie je dat nou trots zo'n actie oplossen dan? Wat is het signaal? Nou, het belangrijkste wat wij nu vinden, wat we gewoon als werkgroep graag naar voren willen brengen, is dat de mensen meer bewust worden van het feit dat het met hele simpele dingen wel opgelost kan worden. Echt wat jij zegt. Want dat hoeft niet altijd heel grootschalig. En het was vandaag bij de winkel waar we geweest zijn prachtig. Want die man die schoof gewoon die pilaar op. En toen kon die rolstoel er wel langs. Maar daar hebben ze dus net echt bij nou tocht, zei ze. Maar dat moest niet Nee, eerst nou, komen. niet bewust. Nee. En onder het mom van dat er dan te weinig plek is, nou ja, dan gebeurt dat gewoon. Dus dan is het geen onwil, maar meer onwetendheid. Maar wie er nog een orenwinkel, weet je een probleem hier? Er was een winkel waar je door een poortje moet. En daar werd dus gezegd, en we kwamen met een groep, dus dat is al wat, nou ja, dat toont al wat angstiger natuurlijk. En er werd al op een gegeven moment gezegd dat iedereen dus apart door dat poortje moest. En er was één mevrouw bij, die was slechthorend en die had het niet gehoord. En die werd eigenlijk gesommeerd om het pand te verlaten. Dus Ja? dat was een hele vervelende reactie in ieder geval. Omdat ze net het pad. Nou ja, omdat ze dus niet begreep wat er gezegd werd. Ja, En dat is natuurlijk een hele erg... Kijk, bij mij is het wel duidelijk. Als ik met een stok of een hond binnenkom, dan is dat wel duidelijk. Maar iemand die slechthorend is of doof, daar zie je dat niet aan. Wat is het nou het signaal wat je ooit aan wil? Van bijvoorbeeld 2018? Hè? Nou ja, dat er dus over na wordt gedacht bij de culturele evenementen, maar ook in de horeca, in de winkels. Wat is dan de beste manier om wel toegankelijk te zijn? Het grootste probleem in de binnenstad is bijvoorbeeld dat er geen openbaar toilet is. Nou, Er zijn ook heel weinig panden die een aangepast toilet hebben. En er zijn panden bij hier in Leeuwarden die hebben een invalide toilet. Alleen gaat de deur de verkeerde kant op open. Ja, oké. Maar tik je net wat je zei, het is geen onwil. Maar dat de grondzaken toch zeggen van eigenlijk hebben we jou geen mensen in een rolstoel of mensen met een blinde geleidehond in de winkel.
Nou, dat is sporadisch. Ja? Dat is heel weinig. Nou, ondersteunt En die discussie, maar de taxis, hè, die moeten nou verplicht. En hoe je bent maar de taxikamer, Ja. hoe? Die mocht erin? Nou, ik ben er. Ja, ja maar dat gebeurt wel. Ja. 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 En mijn ervaring is zelf wel dat het hier in Friesland niet zo gauw gebeurt. Met de taxi. Maar meer in de Randstad, dat het sneller gebeurt. Ja, dat is natuurlijk heel vervelend, want je bent hem gewoon nodig. Nou, laten we hopen dat je hem in ieder geval met dit omdenken wat meer begrip krijgt. En dat het, zijn nog voor jou hier om het al hier rond te passen. Nou ja, Dat we je gaan maar gewoon niet met schiet. deze actie, Ja. in kleinere schaal, maar ook 2 keer per jaar op grotere schaal, gewoon door. En dan proberen we zoveel mogelijk, ook mensen zonder beperking trouwens, erbij te betrekken. Die ook meedoen. Want vandaag waren er mensen met een beperking, maar ook er waren mensen, ook vrijwilligers zonder beperking. Nou, we hebben de eerste vrijwilliger al te pakken. Was in 2018 de culturele haardstad invalide. Dus, Nou, we zullen even verder, maar we beginnen eventjes naar Amerika. Een heel eind voort, want de ploeg militairen van de vleembasis Ljouwert, die is stationeerd op een vleembasis in Florida om daar alles te leren over de JSF. En wij litten deze week zien hoe het leven daar is. I love the colorful clothes you wear and the way the sunlight plays upon her hair. Hoe is het Amerikaanse leven? Hoe bevalt dat? Goed, maar je mist toch wel de gewone, normale dingetjes. Zoals even op de fiets over de Nieuwstad. Gewoon even naar de V&D voor een kopje koffie. Dat heb je hier niet. Het gaat hier allemaal met de auto. Het is allemaal... als we naar school gaan, de kinderen gaan nu met de bus. Maar Diana probeerde ze op de fiets te brengen. Maar dan ben je een van de weinigen die op fiets bij school op de kinderen staat te wachten. Want het staat allemaal in de auto te wachten. En men is meer op zichzelf. De Amerikaan is meer op zichzelf. Wel heel vriendelijk. Maar tot op zekere hoogte gaat de voordeur gewoon dicht. En dan, men zegt wel van ja prima, dat spreken we een keer af. Maar je moet het direct afspreken, want anders dan ben je zo 4 weken verder en is er nog niks afgesproken. Hoe gaat het dan met vriendjes spelen? Vaak komen ouders mee. Hè? Ja. Dus als vriendjes komen spelen, dan heb je de moeder of vader ook thuis te spelen. En dat is gewoon heel anders. Wat mis je dan het meest in Nederland? De frikandel. Ja, pindakaas. De Calvé pindakaas. De frikandel is hier niet, de kroket is hier niet. Nou, in Nederland eet je gewoon veel makkelijker gezond. Hier is gezond eten echt gewoon veel moeilijker te vinden. En het is duurder. Het is duurder. Het is, de fastfood, dat is natuurlijk hier de levende industrie. Dus maar ja, we hebben daar ook al gezegd, ja, dat ga je 1 keer in de maand een keer doen. Maar daarna ben je er wel gauw op uitgegeten en dan wil je toch wel weer gewoon de boerenkool. De fun gaat er gauw vanaf. Ja. In het begin lieten we kaas opsturen, chocola, hagelslag. Maar ja, dat is nu is dat klaar, want jouw pak hagelslag komt niet meer zo aan zoals het in Nederland opgestuurd is. Ik denk dat het een land van uiterst is. Of je hebt het goed, of je hebt het echt niet goed. Of je bent met gezonde dingen bezig, of je denkt van prima, ik doe alleen maar fastfood. Het is of een of de ander. Er zit weinig tussen. Ik denk dat we heel veel rijker zijn geworden qua gezin en qua gewoon ervaring. Dat voor de kinderen ook. Die spreken dan natuurlijk in 2008 gewoon 2 talen. Dan is het Engels voor hun eigenlijk gewoon een normale taal geworden. Zo, en dat is denk ik wel... Ik denk dat we er heel positief op terug gaan kijken. Als ik dit half jaar wat we hier nu wonen zie, dan denk ik, nou, het is gewoon prachtig dat je de kans krijgt. Dat is natuurlijk uitzonderlijk. Als we straks terug zijn, dan kan je zeggen van, dat is een ervaring geweest, dat pakken ze ons en de kinderen nooit meer aan. Ja, we zullen het hebben over het leven van Marianne Jonkman, want dat is flink verloren. Een Lien, nou, dan liep het er neer op dat zij een topmodel worden zou. Maar de Aroende Weekend is dat het verloren, want ja, Marianne dus is het echt in de top van de modellenverhoud. Komt krijgen waarom uit Parijs. Ja, klopt. Wat is dat hier op die modeweeken? Ik ben een paar weken geleden ben ik bevestigd voor een show die ik vorige week in Roen heb. Voor een van de grootste shows ter wereld. Ja, wat wie dat? Exclusief. Voor Saint Laurent, dat is een heel groot merk. Dat is eigenlijk niet groot als Chanel en Prada. Het is iets minder bekend voor de meesten die net volstaan hebben van de modewereld. Maar... Ja, dit best hè? Ja. Dat komt heel rap voorbij.
Ja. Lekkere beach. Maar hier zitten dus een heel soort mensen naar te zien. Dat is heel belangrijk. Hoe belangrijk is het? Kun je het even schetsen? Even in voetbaltermen voor bijvoorbeeld Elke en voor mij? Wat is Het is Liga als Champions League eigenlijk. Champions League. Ja. Je bent toch de Messi van de modevrouw. Maar Yves Saint Laurent, wat is dat voor modehoes? Het is een heel groot merk. Het wie is Yves Saint Laurent. Het is nou Saint Laurent geworden, omdat de designer is overleden in 2008. Dus nu is het een oors designer geworden. Maar het is nog wel hetzelfde merk, alleen het is een beetje onpas alweer. En het is eigenlijk een heel groot merk. Het is krijg zoals Chanel en Prada en het is echt als Steffen Vregenwust. Het is de top. Dat is de top. Ja. Maar even de PM1 Lean, toen liep het heel oors. Want toen wist er nog net mij in New York, wist ik toen aan een mooie carrière. En toen zeiden ze, het is eigenlijk net goed gedacht. Het is eigenlijk net mooi genoeg voor een model. Ik moest nog een beetje verloren worden, want Dat moest verloren worden? Ja, ik kwam daar in New York en zo van leuk famke, maar wist dat het te normaal voor deze wereld. Oké, wat heeft ze toen moest nog geen wat verloren. Nou, ze lieten mij op de computer wat foto's zien hoe ze me hier moeten hebben. En ik werd samen met een stylist naar de winkelstation om even wat oren klein te geven, zodat ik meer een eigen stijl kreeg en net zo'n saaie stijl, net gewoon saaie klein die iedereen heeft. Dan kan je gewoon uit Sint-Nick kiezen wat mijn naam uit Hoeswaai. Nou, dat was dus net goed genoeg. Ik moest het gewoon een beetje meer eruit springen. Maar dat is toch helemaal net leuk? Dat zit in die zes, dat is eigenlijk te saai. Toen nee, toch maar nog sodomieten maar op. Dat wordt nee, maar ik snap het wel. Het is een beetje raar natuurlijk, maar voor in de modelwereld moet wel. Er bent zoveel, er bent 10.000 famkes. Bijna elke famke van mijn leeftijd van model wordt. Iedereen wil wel. En ja, dan moest wel echt uitspringen voordat de klanten die kunnen onthouden bij een casting. Want er zijn zoveel castings met heel veel modellen. En nou ja, zoals we krijgen uitkozen worden. En dan moest wel een beetje oortjes dan oren. Maar wat is er dan oors aan die? Ja, dat is gewoon... Wat is er mooi aan die? Dat weet ik niet. Ja, nou, ik bedoel, een mooi blond famke, maar... Ja, volgens is dat ik een apart gezicht heb, dat blijkt. Maar dat zeg ik zelf ik net, want ja, het is gewoon mijn gezicht. Het blijkt wel dat ik een apart gezicht heb. En het sowieso, ik ben tin. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja, je bent net wat te tin, dacht ik? Nee, het ben juist te dik. Maar net te eng worden, ja? Nee, maar ik ben nog te dik? Ja, ik ben oude simmer, ben ik nog 5 kilo afvallen. Ah, dat is toch net gezond. Wat is dat van Elke? Ja, maar ik ben zo benieuwd hoe je dat wordt. Want al die vrouwen, al die 10.000 famkes dat worden willen, hoe wil je dat dan wel? Wat zijn ze nou zien die famkes? Wat ze doen met? Ja, want we zijn genoeg famkes. Nou, ik vooral naar die show. Ik ken een famke uit Parijs. Die heeft mij toegevoegd op Facebook en die wil alles weten over hoe ik model ben worden en hoe en alles gaat. Maar ik en zeg, maar ik zou van het is gewoon geluk. Het is puur geluk hebben. Het krijg geluk. Ik heb gewoon geluk gehad dat iemand mij ontmoet en zei van dat is goed voor dit merk en stuurde mij naar het merk daar. En dat is een leuke hart en mem waarschijnlijk, want het ene pakket moest ik kloppen. Ja, tuurlijk, ja. Oké, we hebben net zo heel lang meer om hoe die carrière te praten, maar er zit nog een heel soort te wachten in. Hè? Want dat is, ik denk dat het de laatste keer is dat je nou nog eventjes bij ons aan tafel zit. Dat was eerst ergens oors. Ik hoop het. Want wat zit hij te wachten? Want ik is nou eerst naar Parijs en dan? Ja, ik ben snung, ik ben naar Parijs, want ik ben nou eentje thuis, omdat ik gewoon mijn familie heb zien. Want ons zoek nou gewoon nog geweest, maar ik vreeg gewoon dat ik even een huis dan mocht. En ja, snung ik er weer heen en ik heb nog alweer opties in waar ik verder dan niks om museum. Nee, maar komt toch in Blijden? Kist al wat Blijden zezen? Dat weet ik nog net. Dat is algemeen zeker. Het is nou, de modelwereld is nou een beetje rustig naar de Fashion Week, dus het begint oorweken weer te komen. Maar dus zorgen wij daar weer voor Saint Laurent? Is er daar nou een vast merk voor? Ja, dat weten we net. Dat zien we nog wel. Okay. Dat is nog oudertje. Maar ik is dus naar Parijs en daar wachten ze al of het weer op een foto, shoot of een catwalk omlijst. Is het wel mooi? Is het mooi? Ja, het is een hele aparte wereld. Het is heel oors aan de normale wereld. Het vind ik wel een beetje een rare wereld. Er is hele rare aparte mensen ontmoet die gewoon echt die alleen maar sjuggen naar die sjuggen die echt als een product. Maar ja, het heeft ik wel wat. Het heeft het mindere kant en het heeft het leukere kant. Nou, en blijf alsjeblieft een paar keer in die je gewoon in Sint-Nick komen. En dat heeft dat horen topmodel, het dat echt goed in. Dat ze nog eens in eerste mars zit. De nuchtere Friese bloemen, ja. En dan lekker in de kroeg of in de feesttent en dan blijft lekker hetzelfde. Mensen, tegen dank voor je verhaal. Dit wie Bindwer Verjoen. Morgen praten we onder andere met bronwachtcommandant Sjors Koens over een documentaire over de bron op de kelders, nou een Ierlien. Dus dat morgen, voor nou nog een hele mooie joen verder.